Daar nou weer, daar. Extra laatje condoom. Hoe dan nu iedereen naar de niet maximum. Staat iedereen in? Ja, Tom Andersen. Nee, niet. Kom nu, ik ga jullie foto's van maken. Ja, ik zeg toch, we doen niks aan. Nou zijn we, die glijbaan doet het niet, dus ik weet niet of dat wel open is dan. We gaan gewoon even kijken. Iets te veel friet gegeten te vliegen. Maar toch wel. Toch wel, maar het water droogt daar kei snel aan de zijkanten op. Ja, die kleine dingen. Die hebben die trampolines van orkest ze jou in, weet je wel. Een hoge springen. Dat nou niet, hè? Zet ze dan tot op de grond. Kom.
kano hebben hier ook al. Restaurant, wil je ook eens kijken. Daar een mooi zwembad is, laten zeggen. Een zwembad hebben ze niet bij een restaurant. Ja. Kijk. Waar? En is het vermoeiend te mogen lopen? Sparen en financieren. En nou? Welke kant Ja, nou? ik zeg toch niet deze kant. Is weer omlaag. En nou op die schoenen, ga je dadelijk vallen. Nee. Klim eens die trap. Hoe is het? Oh, ik denk, hij rijdt raak die trap op. Dat zat ik ook te kijken. Nou, let maar op, want nou ga je dadelijk vallen. Hè? Je kunt daar ook een trap is daar. Oh, terug. Nee, ik loop hier naar Je valt beneden. dadelijk. Nee, ik val niet. En op dat nat ook nog. Ja. Kijk, even filmen hoe mam valt. Niet gevallen? Nee, ik wil niet vallen. Kijk uit. Daar is het zwembad volgens mij of zo. Waar? Daar. Nou, hoe je er komt is weer een andere vraag. Maar zoeken we toch uit. We hebben toch de tijd. En er staan ook van die zonnebedden bij ook. Zie je dat? Hier dan ergens links. Een padje hier. Ja, denk ik ook. Wacht, wat staat hier? Alleen voor hotel. Daar staat er. Ja, maar je kunt ook bandjes kopen. Ga ik eens even kijken hoe groot het zwembad dan is.
een heel mooi zwembad, hè. Hm? Gewoon een mooi zwembad. Ron,